my bra. Ik weet waar je is, ik wil boe plekje, dit is na. En die wat ik is, my bro, die is waar al my praat. Ik weet waar je is, ik weet die plekje is na. Ik zie my bra, ik weet waar je is, ja, jouw plekje daar is na. Nou, ik wil jou net één ding op mijn hartje moest nou vragen. Ik weet dat ik vraag jou nou, but oké, dat is te laat. Wat ik weet als je die trek hoor, je gaat het verstaan. Jij heeft dan nou altijd samen met mij gestaan. En als een broodje van mij ook komt slaan, dan heeft zij samen met mij nog altijd bijgestaan. Je heeft die nog gevraagd niet, wat? Nagwan, ik weet mijn bro waar je is, dat jouw plekje is moest na bro. Ik wil jou zien altijd nog toe ons moest nog samen loop. Jij was nog niet altijd voor mij zo ze baby bro. Ja rekkertje, ik kom nou naar zee, dit is pas duidelijk. Daar waar die is, ik wil gaan nog veilig blok in wacht voor mij mijn bro. Ondou je nog altijd ons stallen niet hoog. Ja, ons is daarna geblokt, jaren na on top. Ja, dat was